ik had een trappetje in mijn kraan hangen en, met de vrachtwagen. En hij zegt, zet dat trappetje even terug. Dus met andere woorden, niet verder met slopen. Maar ja, toen hebben ze me geholpen en een beetje te extreem. Ze kwamen allemaal gezellig in eerste instantie op het veld. Het was een feestje. Maar ik schrok er wel van dat er zo'n optocht was, dat er zoveel mensen kwamen. Koen jou, die man, die te dienen. Nee, maar ze konden mij wel. Niet allemaal, hè. Maar heel veel konden mij. Allemaal de hand geschud. Hé hey Robbie, een biertje, een cola Berenburg, ik weet niet wat ik allemaal. Ik heb er 3 of 4 op. Dat was, op de middenstip hebben we lekker gezeten, een paar foto's gemaakt. En dit. Het zat hier helemaal vol. Er waren ook mensen die zaten op de tribune lekker rustig. Dus het begon gezellig. 100%. Nou, het begon gezellig. Er bleef gewoon een goede partij hier hangen. Ze gingen rechtstreeks naar de zakenclub. Hè. Mijn auto's stonden op het veld. Ik zag ze vertrekken bij de Cambuurbar. Ik dacht, nou, huppakee. Eerst mijn auto's achter het hek, achter het stadion gezet. Ik zeg nog tegen ze, ik zeg, er valt niks te halen. Alles is leeg binnen. Hè, alles is eruit. Ja, niks mee te maken. We gaan een feestje bouwen. Oké. Ja, wat moet ik doen? Ik kan moeilijk zeggen, hey jongens, stop, weg hier. Dat zal niet lukken, denk ik.